Hey, en wat leuk dat je kijkt naar deze gloednieuwe video. Vandaag gaan wij in deze video kijken hoe Colin en ik samen de cover hebben gemaakt van Bohemian Rhapsody, die eind vorig jaar online is gekomen. Waarom van deze cover specifiek een making-of? Nou, dat komt omdat dit nogal unieke opnames waren, ook nog eens een keer van een heel uniek iconisch nummer. We gaan kijken naar de audio-opnames, naar de audio-mixage, naar de video-opnames en naar de video-editing. Ik wil van tevoren even mentionen dat bijna de hele cover qua audio is gemaakt op dit laptopje. Maar wat ik daarbij vooral wil mentionen is dat dat helemaal niks uitmaakt voor de kwaliteit, of het nou op een laptop is gemaakt of op zo'n setting. Ja, ik heb het alweer aangepast. Some people just never change. Bohemian Rhapsody is niet een nummer waar je zomaar opkomt om te coveren. Dus hoe we bij dit nummer zijn gekomen, dat mag Colin jullie vertellen. Ik ken Ivar al een paar jaar inmiddels. En we hadden afgesproken, wij gaan samen een cover opnemen. Het zou Prins Ali worden van Aladdin. Toen woonde Ivar nog in Terneuzen. Wat wil nu het feit zijn? Ik werd ziek. Dus we hebben gezegd, Ivar, dit gaat zo niet. We gaan het binnenkort weer een keer doen. Binnenkort, dat werd 22 mei 2018. Dat hebben we een beetje opgeschoven. Nu ben ik heel groot Queen fan en daar val ik al mijn vrienden eigenlijk mee lastig altijd met feitjes en beetjes. En ook dus Ivar, die ik al jarenlang heb gezegd, Queen is fantastisch, vind je ook goed? 22 mei, 9:30 's ochtends kwam ik aan bij Ivar thuis en Ivar kwam naar me toe en die zei, wij gaan vandaag Bohemian Rhapsody coveren. Nu ben ik daar niet zo heel erg fan van covers van Bohemian Rhapsody. Vooral omdat ik heel vaak zie dat mensen eigenlijk in een cover alleen maar willen laten zien, kijk hoe goed ik kan zingen. Je moet er met je fikken vanaf blijven als je niet weet wat je doet. Nou is het grote voordeel dat Ivar heel goed weet wat hij doet. Dus besloten, we gaan het toch doen. Ivar had op het internet alle originele tracks gevonden van Bohemian Rhapsody. En dat noemen ze stems. Stems zijn lagen in de muziek die uitgerenderd zijn. En er zijn allerlei typen stems. Soms krijg je bijvoorbeeld de gitaarpartijen in één faal. Soms de drums los, de lead vocal, de achtergrondvocals. Dat is vaak wel de basis. Een track of 7. Maar soms krijg je ook iets diepere lagen. Niet alleen de background vocals, maar ook elke harmonie of elke background vocal los. En soms heb je niet de drums in één faal, maar heb je 6 faals van alle mics die bij het drumstel stonden. En ja hoor. Ja. Het klinkt echt heel goed hoor. Ja. Alle tracks zijn ook gewoon droog. Ik denk dat we nu een bas hebben. Oh, sorry, ik wil niet arrogant zijn, maar dat ik aan de waveform zie dat het een bas is. Daar ben ik heel even heel trots op. Hij heeft dat hartstikke leuk gedaan. I don't wanna die. I sometimes wish I'd never been born at all. Stems zijn voor mij super leerzaam. Ik luister heel veel naar muziek, zoals zoveel mensen. Maar ik luister ook heel erg technisch naar muziek, omdat ik het zelf ook maak. En ik graag wil weten hoe dingen zijn gemaakt. En als je de laagjes kan bekijken van bepaalde tracks die je kapot hebt geluisterd, is dat super leerzaam. Want als de muziek er niet meer is en allerlei andere geluiden die je afleiden, en vooral in de achtergrondvokalen hoor je dingen waarvan je denkt, ik heb dit nog nooit gehoord in het nummer als ik het luister. Tegelijk, ook al hoor je het niet heel duidelijk, als het er niet had geweest, had het iets gemist. Wat heel bijzonder was aan de stems van Bohemian Rhapsody, dat is dat dat nog in het analoge tijdperk is opgenomen. Daarom waren de stems van Bohemian Rhapsody een beetje een teringzooi. Omdat alles op banden was, hebben ze vaak dingen bij elkaar gevoegd om weer een aantal schone tracks te krijgen om over op te nemen. Dus in één stem konden daar gitaren zitten, daar vocalen en daar drums. Soms hadden we harmonietjes los, soms was alles al een beetje bij elkaar gemixt. Maar ik denk dat zonder die stems was de cover misschien niet gelukt. Althans, ik denk dat hij niet op dit niveau had geweest, omdat we simpelweg dingen zouden hebben gemist in de vocaal. Because I'm easy come, because I doesn't really matter, me. Oké, wat dan super leuk is natuurlijk, dan doe ik ook dan de hoge en dan doe ik de middel samen. Oh, dat is een goed plan! Want anders is het niet eerlijk. Bohemian Rhapsody is een multi-stemmig liedje. Het is niet tweestemmig, het is niet driestemmig. Het is op sommige punten in het liedje 7-stemmig. En met 7-stemmig bedoel ik dat 7 stemmen tegelijk dezelfde tekst zingen, maar allemaal een andere melodie. He's just a poor boy from a poor family.
Please spare him his life from this monstrosity. Er is bijna geen noot in de toonsoort niet gebruikt op dat moment. En het loopt gewoon super nauw. Er mag geen één nootje net iets anders zitten of het wordt ineens een heel ander geluid en niet meer herkenbaar als de original. En dat is toch wel waar we voor gingen. In een eerdere video waar ik laat zien hoe we de ABBA cover hebben gemaakt, heb ik jullie verteld over de werkwijze. Dat ik vaak 5 takes van een bepaald stukje opneem en dat ik van die 5 takes 90% van de tijd een perfecte take kan maken. Die theorie is bij deze cover niet anders gebleken, maar stiekem werden dat uiteindelijk heel veel takes, want heel veel dingen in het liedje gedouble-tracked en dat is niet meer stemmig. Althans, het valt niet onder meer stemmig. Het is meer dat je exact hetzelfde nog een keer zingt. Vaak 2 keer, om de een op de ene speaker te doen en de ander op de andere speaker en de lead in het midden, waardoor je een veel vollere sound krijgt. Dus ik ga het niet uitrekenen, dat mag je zelf doen. Als je het hebt gedaan, laat het vooral even achter in de comments. Maar bedenk, 7-stemmig, allemaal 5 takes, allemaal gedouble-tracked en ook de double tracks kregen 5 takes. Het is een wonder dat ik geen extra harde schijf heb moeten kopen voor deze cover. Little high, little low. Nee, dat is iets too much. Little high, little low. Juist, die zoek ik. Oké, even gewoon praten zo, dan houden we hem erin. Anyway the wind blows. Anyway, the wind blows, that's really matter. No, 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 I'm just a poor boy. How do you know? I'm just a poor boy. I'm just a poor boy. I need no sympathy. I'm just a poor boy. I need no sympathy. Het enige wat ik mij kon bedenken tijdens het opnemen en tijdens het mixen was, dit heeft Queen allemaal gedaan zonder een computer. Zonder de techniek van nu, hoe gemakkelijk het is om dingen te verschuiven, om dingen precies perfect te zetten, om opnieuw te beginnen. En in die tijd was het op tape en terugspoelen en opnieuw en niks was eigenlijk te corrigeren. Takes aan elkaar smelten deden ze wel, maar was een partij intensief. Letterlijk knippen en plakken. Ik zou het niet eens meer leuk vinden als het op die manier moest. Maar ik heb natuurlijk hulp van de prachtige moderne tijd en een computer, waardoor we in 1 dag bijna alle vocalen hebben gedaan. En van wat ik heb gehoord waren de originele recordings van de vocals verspreid over 3 weken. Thank God for the computer. Toen Colin kwam opnemen, wist ik eigenlijk niet wat ik kon verwachten van Colin zelf. Ik had hem wel horen zingen in covers op zijn eigen kanaal, maar zoals hij zelf ook al zeide, was dat vooral voor de fun en vrij snel en niet met de gedachte van we gaan hier een professionele, perfecte recording van maken. Dus ik wist niet wat ik kon verwachten van Colin. Maar de jongen die trekte zijn strot open. So you think you can stone me and spit in my eye? Als het om recording gaat van vocals heb ik heel veel geduld en vind ik het een uitdaging om het zoveel mogelijk uit iemand te krijgen. En geloof ik vaak meer in de persoon dan de persoon in zichzelf. Het enige wat ik op dat moment probeer is mijn belief in die persoon te douwen zodat hij knalt. En vaak lukt het dan ook. Maar Colin ging zingen en er zaten takes bij dat ik echt zat te juichen in mijn stoel. Van oh, dat klinkt zo awesome en dan gaan we dat daar en dan komt er reverb op en dan wordt daar. Daar ben ik heel enthousiast van. Uiteindelijk waren er ook zoveel lagen dat ik zelf ook stems heb moeten maken van sommige stukjes. Niet omdat ik niet meer tracks kon aanmaken, maar simpelweg omdat de laptop dacht, ja, tabé, ik ga die niet afspelen. Maar bijvoorbeeld het intro ziet er in laagjes zo uit. Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide. No escape from reality. Open your eyes. Look up to the skies and see. I'm just a poor boy. I need no sympathy. Because I'm easy come, easy go. Little high, little low. Anyway the wind blows doesn't really matter to me. Als ik de vocalen op deze manier zie, los in tracks, en de muziek is er niet om me af te leiden van de vocalen, hoor ik persoonlijk bij heel veel nummers altijd veel meer dan wat ik in eerste instantie dacht. Dus laat alsjeblieft in de reacties achter wat je nieuw hoort in de volgende vocalen. I see a little silhouette of a man. Scaramouche, Scaramouche, will you do the fandango? Thunderbolts and lightning, very, very frightening me. Galileo, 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 Figaro. Magnifico!
I'm just a poor boy, nobody loves me. Bismillah, no, we will not let you go. Let him go. Bismillah, we will not let you go. Let me go. Never let you go. Let me go. Never let me go. Beelzebub has a devil put aside for me, for me, for me. Na de mix en de mastering van de muziek was het tijd voor de video-opnames. Dus ik vertelde Colin... 8 december gaan wij de clip opnemen. Airshow-knapjes. Dat vind je leuk, dit? Dit vind ik lachen. Zeker als mensen het niet leuk vinden. Maar mij heel weinig uit. Waarom doe je er dan zo moeilijk over? Ja, echt. Ik heb mijn zin in contouren, joh. Dat ik wat slank. Nou, nee, ik ga jouw gezicht echt niet contouren. Waarom niet? Ik weet niet, ik denk gewoon niet Dat we om dat 12 uur wel klaar moeten zijn. We zijn in Almere bij Bob. Bob die is voor ons aan het koken, want hij doet de catering. We hebben nog een, ja, ik zal er niet assistent noemen, want dan Nee. wordt ze... We hebben ook projectleider. Dat is een Regisseuse. regisseuse, Julie. En die Julie. Ja. En die ken ik dus heel goed, bij naam. En zij heeft heel veel zin om de muziek in te starten en te stoppen, toch? Ja. Colin die... Ik ben aan het werk. Die is aan het werk. Maar we gaan Zo alles weer weg. klaar zijn. We gaan een hele mooie setting maken. Van Bob mogen we alles verbouwen. Behalve... Hier mag ik eigenlijk niet staan. Het is Ja, eigenlijk je te mag er dicht wel staan. bij de vleugel. Maar niet met vocht. En jij bent een vochtige jongen, dus daar mag je even staan. Godverdomme. Weet je dat ik voor 60% uit vocht besta? Ik mag hier niet staan. Ziegens komt de Mama! What is Killman? Steeds meer mensen bidden tegen muren aan. Zelfs in studio's. Mijn vader, de zoon en de heilige geest. Oh, dat is gezellig. Met z'n drieën. Uit eten zeker. Ja, ja, maar ik weet dat die vloek op de kamer. Dit doet wel wat. Doet het iets? Want anders kunnen we die ook nog gebruiken. Nou nee, want die kan ook niet zo laag. Die kan volgens mij nog altijd hoger. Deze? Ja, die kan wel nog een stukje hoger. Zodat hij net over de schouder. Ja. Hoe doet het? Dus dat zijn gewoon technische termen hoor. Die hoor jij te kiezen. Kijk, dit zou niet best zijn. Doet dit met spatie? Hij zou het met spatie moeten doen, ja. Zou je dat moeten doen? Oké, 3, 2, 1. Nee. Is this the Er zit 1 seconde tussen. Als je die incalculeert. Maar ik kan niet heen. Dus Kan de band weer teruggespoeld worden, hè? Dank u wel. Caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy, no sympathy. Anyway, do Ja, zoals dan het gaat- ook in de mix is. Nee, want dan, Ja, oké. je zit er nog onderdoor. Maar dan komen er wel beelden naast van mij. Nog een feest. Als het geen moeite kost, is er ook Dan is er niks aan, hè? Jullie wil jij hem weer aanzetten, alsjeblieft. Ja. Dankjewel. My time is gone. Is het goed? Wil je nog een keer? Nee, ja, ik wil hem sowieso nog een keer, maar hij was ook goed. Vind je het wat, Diederik? Ja hoor. Doen ze goed, hè? Ik ben ook helemaal niet. Wel ja. Nee, maar op camera kom je nog iets te blij over wat de tekst zegt. Jongens. Oké, zet licht stil! De tekst is één doffe ellende, jongeman. Dat is waar, Bos. Eén grote Straal wat traanbaan. uit. Tranendal. Ja, Tranendal. Ik wil de muziek ook wel even starten, als dat handig is. As a devil put aside for Het is nu mijn beurt om me in het zweet te gaan werken. En Colin die gaat filmen. Ja. En Bob, waar ben je? Bob, mag ik jou enorm bedanken dat we in jouw studio mogen filmen. Tuurlijk mag je Want dat. het is een geweldige setting, zeker qua kleur. En gast van Bob die is ook bezig met het filmen van making-of shots. Ik film jullie. Dus Julie is mijn vriendin. Daar ben ik heel blij mee. En die is... alsof het je nieuwste aankoop is, Ja, daar ben ik heel blij mee. Ik ben heel blij dat Julie mee is, want die is hier onder andere verantwoordelijk dat de muziek op de juiste momenten wordt ingestart, zodat we goed kunnen playbacken. Dat is een voordeel. En daarnaast is ze gewoon heel erg creatief, omdat Julie, net als Ivar en ik, met z'n allen met video bezig zijn. Ja, jullie zijn gewoon 3 video... Dus Julie heeft af en toe ook ideeën waar Ivar en ik helemaal niet op zijn gekomen. Ja. Dat is heel fijn. Ja. Zoals zuiver zingen.
3 AV-figuren. Figuren. Niet alles is een tekenfilm, Bob. Er gaat wel veel meer op zijn gezicht dan op mijn gezicht. Ik heb een... Ja, als je 27 bent, heb je ook meer om dicht te smeren, toch? dat is waar. Qua Er komt rimpels. een milliliter per jaar bij. Nee, want Ivar heeft zoveel rimpels. Daar is dit spul niet voor, lieve schat. Nee, dat begrijp ik ook wel. Oh. Kreng. Heb je er zin in zo meteen, Ivar? Ja hoor, zeker wel. Oké. Ik heb het aan jou gefilmd, dus ik heb nu gezien hoe het niet moet. Dus dat komt helemaal goed. Dit is nichtenhumor. Vals. Goed, we staan dus in de studio van Bob Sound. Dat is de studio van Bob van der Houven. Die kent Ivar natuurlijk weer van Stemmen van Toen. Echt een schitterende ruimte. We mochten er van Bob helemaal voor niks in. Dat is natuurlijk al perfect. En hij staat hier natuurlijk echt een prachtige vleugel waar we op moeten letten. Want er mogen geen drankjes, geen dingetjes in de buurt. Dus we zijn er heel voorzichtig bij. En hier zijn we nu dus bezig. De dividers, dus deze grote platen hebben we hier neergezet. Zodat we een beetje een dynamisch beeld hebben. En dan hebben we dit lichtje bijgezet. Dat als je daarvoor staat, heb je net een soort gouden randje om je hoofd. Dat is natuurlijk gewoon een prachtig beeld uiteindelijk. En we hebben helemaal geen extra lampen gebruikt. Ik heb mijn filmlampen wel meegenomen van die grote LED-panelen. Die waren niet nodig. We hebben gewoon de spotjes hierboven gebruikt. En de grote kamerlamp die daar staat. En dit was eigenlijk meer dan genoeg. Dag lieve mensen, het gaat kut. Hey, het gaat best goed hoor. Dat is heel close. Dat is wel mooi. onsmakelijk. Oké. Hij mag nu verder waar hij was gestopt bij Collins. Zo. Nog wel ietsje verder. Ja, weet je, of je bent ijdel of je bent het niet. We hebben 5 minuten opgenomen en Ivar staat nu alweer in de make-up. Het is echt niet mijn make-up is om, wat is het, 3 uur 's middags gedaan. Ja, maar lieve schat. Ja. Dan kan je wel zeggen ijdel. Maar sommige mensen die zie ik dan en denk ik van was je maar wat meer ijdel. Nee, je hebt het dus niet over mij, want anders had je mijn make-up al bijgewerkt. Oh, bitch! Let me live. Hij hoeft niet joden. Ooh, you make me live. If you the one I see. Ooh, you make Ik me wil live. niet sterven, want dat is niet leuk om te doen. Ik weet niet meer waar ik mee bezig ben. Start the operatic section, darling. I see a little silhouette of a man. Scaramouche, Scaramouche, will you do the fandango? Thunderbolts and lightning, very, very frightening me. Ik moet dus even opletten met jouw vorm. Daar moet de camera stilhouden. Want Ja, dan inderdaad, stopt het ja, weg. anders is Als je het naar achter gaat, inderdaad, dan is het fucking druk. Klopt. Met de zoals altijd. I see a little silhouette. Sorry. Godverdomme! 1 beat later. Ik wil hem nog 1 keer zo doen, want ik heb hem denk ik te vroeg weggedrukt. Alright, let's do it one more time. Heel even. Je gaat niet weer zeiken. Guys and girls, it's a wrap. It's a wrap. Het is 11:10. Daar hebben we nog goed binnen de timing gehouden. Of was binnen de planning. Dan heb je nu nog 10 minuten om de hele studio op te ruimen. Oh dear god. Nee, het wordt echt heel vet. Ik ben Ja. echt heel blij. Volgens mij wordt het een hele mooie clip. Ik ben nu al trots op jullie. En laten we even een applausje voor onze productieassistent. Vind ik ook. Inclusief visagie, inclusief managing. Ik ben Oh, en de catering. Nou gaan we nog even snel de boel opruimen. Oud en nieuw, 31 december 2018 kwam hij online om 10 uur 's ochtends. En Ivar heeft de hele week daar zo elke avond zitten editen. En sommige nachten ook door, omdat het gewoon echt een monsterproject was. Je ziet, ja, wat is het, 8, 9 beelden door elkaar heen. Dat moet getimed zijn, dat moet exact in sync zijn, anders ziet het er niet uit. En dat heeft hij voor elkaar gekregen. Ik wilde de video per se 31 december online. Want dat staat mooi. Het is een mooie afsluiter van het jaar. En als uiteindelijk mijn OCD-autisme heeft vastgeklampt aan een idee, dan moet dat gebeuren. Als je uiteindelijk 7 laagjes van 4K videomateriaal, inclusief color grading, een beetje soepel wil editen, dan kan dat niet en zal er zeer veel, maar dan ook echt zeer veel beroep worden gedaan op je geduld. Deze cover was super veel werk en daarom was het eindresultaat ook super satisfying. Want als je heel hard aan iets werkt en het lukt uiteindelijk, dat geeft zo'n kick. Het geeft zo'n gevoel van achievement. Ik ben heel erg trots op die video. Ik vind dat het ten eerste heel goed klinkt. Ik vind de videoclip er erg goed uitzien. Het hele
hele proces daaromheen vond ik echt interessant. Want als ik wel eens een cover maakte op mijn oude YouTube kanaal vroeger, dan ging ik een avondje zitten opnemen. Dat was niet eens met het idee, ik ga nu een cover maken. Ik ging gewoon zitten, ik ging het opnemen en ik dacht, oh, dit is wel lachen. Dit kan ik wel online gooien. Dit niet. Dit was echt een heel ander niveau. Want geloof me, als het makkelijk was, was het bij lange na niet zo leuk. En dit was alweer de making of van Bohemian Rhapsody. De cover van Ivar en Collin. Vond je deze video leuk? Geef hem dan ook nog even een duimpje omhoog. En deel deze video ook zeker met je vrienden op alle social media. Vragen, opmerkingen of andere leuke berichtjes mag je hieronder achterlaten in de reacties. En dan zeg ik tot snel bij een nieuwe video van Ivar. En dan ben ik er niet bij. Tabé!